Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Willem de Vries. Kom verder. Welkom in de winter. Omroep Friesland. I woke up, it was 4 in the morning, clear as all hell that you'd all. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Joet werd vanuit het café met een bijzondere gast onder de tafel. En mijn gast Joet had alles te krijgen met een nij-evenement dat morgen houden wordt in Neushoorn. De Frieske Nijen komt uit de Lied-organisatie wij. Op de poster en expiliëcel dan Immen, singer-songwriter uit Utrecht, zit in haar biografie. Maar achter Immen gaat een Friese buitenschool. Klasine Haringsma. En lange tijd had ze in het Engels zong, maar en hier is doodmerk Frieske woorden in haar noemers op. Toen dachten wij, nieuwsgierig genoeg om eens even uit te nodigen. Dus leuk dus de best, Klasine. Welkom. Dankjewel. Hoe Leuk is je het? te wezen. Goed, ja. Maar jij? Ja, prima, ja. En ik ben wel geïntrigeerd. Ik hoorde wat muziek vandaag. Die waren ik even draaien. Sfeervolle muziek. En ik ben wel benieuwd waar die dame is. Dus leuk dus de best. Ja, nieuwsgierig. Utrecht, hoe lang wennen ze daar al? Nog een uur ongeveer. Ja, ik ben toen ik maar de middelbare school klaar weer daarheen gegaan om te studeren. En nu ben ik er nog. Wie die stap? Ja, goed. Ik heb 2 broers en een zus. Dus ik hier al een beetje meekregen van hoe het weer om naar de grote stad te verhuizen. En ik woon daar, ik wie een jongetje en ik hier er wel zin in. En Utrecht is een hele fijne stad. Het heeft wel iets dwarps, ik wil is het groter dan Snits. Ik vind het wel veilig voor een jonge dame uit Friesland. Wij die, Ja. voor het eerst de grote stad dus. Ja, Nou, ze is vaker in de grote stad geweest, denk ik, maar die daar echt wij in gaat dus. ja. Ja, ik heb er net echt moeite mee aan. Ik ging wel nog vaak waarom. Ik nog een pony, werd ik op rijden. Dus in het begin ging ik elk weekend naast nog wel waarom. Is dat een paardenmeisje? Of Ja, ja, ik heb al 4 lang hinder rijden. Of pony dan meer? Ja, pony rijden. Ja, want toen komt ze van origine uit de Raar, ook, hè? Ja, eigenlijk krijg ik Boetenraad, Vlansum, een gehuchtje van 4 borkerijen. Daar ben ik opgegroeid en dat jaar bij Raad inderdaad. Dan is de oergang naar zijn Utrecht. De schaal is enorm natuurlijk. Hè? Vergeleken met zo'n gehuchtje van Ja. 4 boerenpleerten dus. Ja, maar ik kan allebei er wel heel erg waarderen. Ja, koest er wel van genieten? Van de stad? Ja. Ja, de wennen is er nog steeds, dus blijkbaar wel, ja. Ja, ik vind het heel leuk om dingen in de buurt te hebben, zoals concertzalen en cafeetjes. En ja, gewoon dat je leuke dingen dwang kennen. Maar tegelijkertijd vind ik heel fijn om hier weer rond te komen en weer wat de natuur en de rust om je heen te hebben. Beetje beide, ja, the best of both worlds. Ja, het is echt een ideale situatie wel. Wat was op een middelbare Ehm, dienstisme? Ik VWO dien op het RSG in Snits. Hoe is je sterren waarom? Ja, goed. Misschien moest ik daar eerst wel meer om wennen eigenlijk. Van die oerstap naar de middelbare. Dan kom je in zo'n periode dat alles wat onzekerder wordt of zo. Maar na een periode kreeg ik wel een hele leuke vriendengroep die ik wat meer van oren muziek houd. En toen, ja, echt een heel leuk tijd aan eigenlijk. Want die muziekliefhebberij, ook het zou zeggen, maar dat stamt ik wel al uit die tijd? Of best nog jonger al met muziek kunnen gaan. Ja, ik vond muziek altijd wel heel mooi.
maar ik denk dat ik pas op mijn 14e of zo een beetje ontdekte dat er ik nog wat orenmuziek bestond dan wat de pop of zo. En wat mijn huid luisterde. Wat luisterde hij? Ja, Golden Earring, Rolling Stones en al die rockklassiekers. Iets bij gitaren Ja. en old school. Beetje dat gevoel? Ja. Kost dat waarderen of is er wel klaar mee op een gegeven moment? Nee, vond ik wel mooi. Ja, vond ik wel leuk, hè. Ja, maar op een gegeven moment dan zie je toch ik wat oren dingen op. Dankzij internet, denk ik, heeft het product ontdekt of niet? Ja, ik een van de eerste dingen wie volgens mij via een reclame op televisie. Ik iets van Emiliana Torini. En toen ging ik dat eens opzoeken. En toen kwam ik zo langzamerhand in van die algoritmes op YouTube. Dat je steeds meer naar je dingen ontdekken. En toen Last FM, wie ik zo'n site waarbij je dan vergelijkbare artiesten ontdekken kon. Ja, zo ging dat een beetje. En dan kan dus een wereld variëren. Ja, eigenlijk wel. En ik via vrienden van de middelbare school ontdekte ik steeds meer. Ja, dat is wel heel fijn. Dat is echt een belangrijk of zo. Wie het vooral luisteren of wie je bent al actief? Ga je naar concerten, bigeliks of zelf al een instrument bespelen? Vooral luisteren. Op een gegeven moment wil ik wel graag een gitaar hebben. We hebben thuis een keyboard. En daar speel ik dan wel eens wat op. Maar toen kreeg ik die vriendengroep en daar speelden heel veel mensen een gitaar. Toen dacht ik, dat wil ik. Stoer. Ja, toen heb ik op mijn section gewoon maar een gitaar gekocht en heb ik het een beetje omgeleerd. Akoestische gitaar? Ja. En zelf onleerd. Ja. Ja. YouTube filmpjes erbij of dat soort dingen. Ja, dat had ik in het begin wat dien, ja. En van die tabs op Ultimate Guitar. Zo kan je wel wat, zo kan je het wel wat leren. Ja, een soort basis, denk ik, hè? Ja. Want had wel les hoor van gehoord? Of Nee. leest het zelf nog steeds eigenlijk? Ja, ik pruts maar wat hoor, eigenlijk. Ja, ik probeer er gewoon wat uit. Als ik het mooi vind klinken, dan hoor ik het. Dan zie ik er wat oors bij en zo komt er soms wel wat uit. En wat is daarin nog belangrijk? De tekst bestond niet veel met tekst en woorden? Of eerst dan maar de akkoorden en de melodie? Ja, het begint met een akkoord dat iets bij mij oproept. En dan zie ik daar wat meer bij. En dan ook een beetje een basis op gitaar. Dan zie ik daar een zangmelodie bij. En dan komen er eigenlijk pas woorden. Daar moet ik echt voor in zitten, zeg maar. Maar dat is meestal het laatste stukje, zeg maar. Ja, dat oren, dat komt een soort van vanzelf en van dit gevoel. En dan zie ik je naar woorden die passen bij dat gevoel. En dan, uiteindelijk komt er wat uit. Wat van die leeftijdsgenoten, wie er bands of zo wat hier? Of wie wat voor zichzelf een pion? De wiel een bandje en verder iedereen die gewoon wat. En we gingen dan soms huisfeestjes. Wij gingen eigenlijk net uit. Wij organiseren feestjes bij elkaar thuis. En dan weer ik vaak zo'n moment met een kampvuur en een gitaar erbij. En dat is eigenlijk de reden waarom ik een rugshandige gitaar kocht hier. Want ik ben links, maar ik dacht, dan kan ik op die feestjes op orengitaren spelen. Terwijl eigenlijk ik dat helemaal net zo volle dien, want daar ben ik eigenlijk te verlegen voor. Maar ja, zo werkt dat soms. Ja, je ziet een oplossing voor dingen. Hè? Ja. Nou, dan had hij er aardig maar red, want we spelen het nog steeds. En er was nooit nog voor concerten. Ja. Sterker, hij is nog op Welcome to the Village. Ja, Stien. vind ik heel leuk. Ja, Maar daar ben je ook vrijwilliger geweest, hè? ja klopt. Ik heb daar 6 keer vrijwilliger, dus dat weer wel superleuk om daar dan ik te spelen maaien. Ja, ik kan me heel goed voorstellen. Ik heb het straks mooi wie het weinig wil hebben. Eerst maar even hoe de muziek die is uitkeersen hast. Ja. Ik weet om muzikanten is het helemaal een horrorvraag om naar 4 platen te komen. Maar we draaien ook nog geen muziek van die. Dus het listje wie lieds en dan mij een keuzemeidje. En toen kwam het op Laura Marling. Ja. Met het nummer Held Down. Is het specifiek haar dat die jongen spreekt of dit nummer? Ja, zij is eigenlijk wel iemand die ik al
ja, sinds die middelbare school die het volg je. Zij in mijn periode, maar op haar sectie het zal haar eerste dingen uitbracht. En eigenlijk elk album wat zij had uitbracht vind ik mooi. En vorig jaar had ze ik een album uitbracht en daar is dit nummer van. En dat vind ik prachtig. Zij had mij ook wel geïnspireerd om dan om voor de gitaar te kiezen. En zij is heel goed op gitaar. En qua teksten vind ik haar ook heel sterk. Ze is gewoon wel interessant. Ja, en dat spreekt ik haar gewoon. Dus die combinatie van teksten dus. Ja, zeker. Plus is die wel eens uit? Of is het gewoon, was het juist? Hoe vier gist daarin? Eerst luister je gewoon naar het geheel of zo. En Je moet hem maar die pakken natuurlijk. ja, precies. En dan, als je het vaker luistert, dan ging ik wel meer naar de tekst luisteren, aandachtig. Ja, dan pak ik de teksten bij van de plaat. En vind ik wel fijn. Zoals naar Tagin als ze live speelt? Ja, ik heb haar maar 1 keer zien live. Maar ze speelt net zo vaak in Nederland, maar ik zou wel graag bij Sam willen. Ja. Bij wie ze doet? In Utrecht, in Leidse Rijn, wie dat nou is het een bioscoop volgens mij, maar zo'n heel grote reden dood. Beetje een aparte plek, maar het weer mooi. En het lijkt wel maar. Ze kost op een fiets haast, denk ik. Hè? Ja, denk ik Dat is best. wel perfect. Ja. Waar komt ze wij eigenlijk? Wat voor artiesten is het verder? Ze komt uit Engeland. Ik weet net waar ze precies wennen is, maar ze woont nu in Londen. Ze had ik heel even in Amerika wennen. Maar toch weer rondkom in Engeland. Ja, en wat me opvalt om dit noemen, het is heel erg poppy, hè? Een beetje popmuziek. En dan hoor ik ook wel singer-songwriter-achtig. Hè? Ja, Die zij... komt dat het is bij die smaak? Mijn smaak is wel breder dan dat, denk ik. Maar het komt misschien wel wat dichter in de buurt van mijn eigen muziek. Denk ik. Het is altijd lastig om een vinger op te lezen. Wie een nummer van die, de Frieske Sad Song. Ja. Wanneer had je dit schreeuwen en maken en opname? Ja, schreeuwen al jaren eigenlijk. Dat is zo grappig. Mijn huid die stemt altijd de Frieske Top 100. En die doet al jaren Frieske Sad Song van Klassine. Terwijl ik hier hem nog helemaal net opnam. Dus dat slaat nergens op dat hij dat zien. Maar wel heel licht. Hij wordt op die stem dus. Ja. Goed zo. En dit nou koer die voor het eerst. Want ik heb dus vorig jaar of begin dit jaar heb ik hem echt opgenomen en uitgebracht. Dus nu kan hij voor het eerst. Het is er voor het eerst echt opstemt. Nou, bij deze. Ik doe nooit een stemadvies, maar meestal zie ik je op Immen, want dat is die artiestennaam, om het zo maar zo te drukken. En de Frieske Sad Song. En denk ik mag hem eerst even beharken, dan kan het nou, want we beginnen met echt draaien. Ja. Frieske Sad Song van Immen, singer-songwriter uit Utrecht. Utrecht. Kijk, het nog wel heel gay verzinnen. En achter die naam gaat Klassine Haniksma School. Van origine uit Raart. En ze is hier de gast bij ons omdat ze morgen in Neushoorn op de Frieske Nijen zit te spelen. En omdat ik het intrigerende muziek vind. Hele mooie, rustige versjes, liedse versjes. En als je live speelt, is het puur alleen maar gitaar. Ja. Vertel dus al even. Dit has wel vol produceerd eigenlijk. Hè? Ja. Doe je dat al jezelf? Ja, dat heb ik tijdens corona op mijn sleepkamer. Maar dan had er een keyboardje bij. Ja, wat je in dit versje is een Omnichord. Dat is een oud synthesizer van de jaren 80. En daar is ik het ritme-sectie ding van. Dus dat is een synthesizer waar je ritme omzet kennen en kun je de akkoorden en dan pling
Ja, een soort sprankel kan je er mee doen. Dus die heb ik voor dit vest gebruikt. Ja, en voor oorvestjes heb ik nog een keyboard gebruikt. En bij een oorvestje heb ik nog drums programmeerd. Maar ja, Is dat leuk of is het noodzakelijk kwaad, al die technologie? Of is het juist een uitdaging voor jou? Ja, het is sowieso een uitdaging, want het is zo groot. Je kan echt eindeloos dingen doen. Het is letterlijk grenzeloos, hè? Ja, en dat is soms ook wel moeilijk te doen. Maar ik vind het heel leuk. Ik hier toen voor corona, voor de pandemie, hier ik een band even. En toen dat ging wel leuk. En toen kwam corona en toen voelde het eigenlijk al stil. En toen dacht ik, toen wist ik net of ik ooit nog zou optreden. Alle druk voelde er eigenlijk gewoon, druk, ik weet net. Het voelde al stil. En toen gingen we de band eigenlijk opheven. En toen dacht ik, dan ging ik zelf maar eens proberen het uit te werken. En dat joeg me heel soort vrijheid. En ja, toen dit uitkwam, dat werkt eigenlijk wel goed voor mij. En is dat een beetje een verste manier van werk je worden? Of puur eigenlijk alleen voor de snoemers? Nee, dat is wel fast eigenlijk. Ik wil wel meer opnemen. Dus dat vind ik wel prettig. Ja. Nee, gewoon alle rondte en tiert. En hoeft niemand mij te zien. Ja. En de tekst, hoe is die ontstaan? Ja, eigenlijk wel vanzelf. Ik hier daarvoor vooral in het Engels schreeuwen. En toen dacht ik bij deze... Ja, ik weet niet, het scheelde gewoon wat natuurlijker om in het Fries te schreeuwen. Ik schreeuw sowieso heel erg van het gevoel. En soms dan heb ik het idee dat er Friese wind bij me en soms Engels. Ja. En dat wie bij de Friese Zetsong wie mijn eerste Friese vestje. En ja, dat kon eigenlijk vanzelf. Hoe wie dat? Om die Friese talen, net in eens, maar je bent Friestalig opgegroeid. Ja. Nou, je naar Utrecht en dan ben je met muziek bezig en dan is het vooral Engels. Ja. Had je het ooit in het Nederlands proberen of net? Nee. Nee, oké. En hoe best er op kwam om toch uiteindelijk dat Fries te broeken? Ja, eigenlijk toen ik in Utrecht ben, toen kreeg ik een soort van herwaardering voor het Fries. Ik wie me er nooit zo heel erg bewust van was. Dat was gewoon een extraatje. Maar toen ik daar maar meest sprutste en zij kwamen erachter dat ik dan Fries spruts en dat ik Fries tocht. En die vonden ze super raar. Maar ik wel heel leuk of ze zijn, dan ben je tweetalig opgegroeid. Ik dacht, ja, dat is ik zo. Dus ik ben dat wel meer gaan waarderen. En ik probeer wat beter op mijn tierwin te letten. Dat ging nog net altijd goed. Ja, dat ging nog net altijd goed. Maar ja, ik vind het eigenlijk wel een heel mooie taal. Eigenlijk veel mooier dan het Nederlands. Ja, qua klank en ik. Dus ik, ja, dat heb ik maar Engels. Dat vind ik heel mooi. En de muziek die ik luister is eigenlijk al Engelstalig. Dus zo ben ik op die twee talen eigenlijk uitgekomen. Ja, en het Engels en het Fries qua klanken. Ja, dat het heel goed op elkaar lijkt, maar het zit wel in elkaars verlengen. Ja. Meer dan Nederlands en Engels, dat lijkt helemaal niet op elkaar. Nee, qua ritme, ja, precies. een hele horen taal, hè, wat dat onbelangrijk. Ja, ik vind Fries misschien ik wel nog mooier als het zong wordt. Het zongt wordt, ja. Wat lust is wel eens naar Friestalige muziek? Bijna net eigenlijk. Maar Zea vind ik wel heel mooi. Ja. En heel soms, als ik heimwee heb, dan zet ik het paard weer om van Pieter Wilkes. Oh, is dat het? Ja. Ik denk aan Hoes plaatsje. Ja. Want dat was tussen geproduceerd eruit of net? Nee, het is of dat is een beetje symbolisch. Het ziet vooral Omroep Friesland op. Dus de Friestalige muziek ken ik via Omroep Friesland. Oh, grappig. Ja. Maar best nou een boertje dus met dat Fries? Ja.
En maakt het ook een soort mengvorm bluwen voor een gevoel? Engels en Fries naast elkaar? Of Ja. zoals het wel? Ik zeg het wel, ja. Zoals ik zei, ik werk heel erg vanuit mijn gevoel. En had mijn gevoel op een gegeven moment zei en dan alleen nog maar Fries, dan doe ik dat. Maar ik zeg gewoon per versje wat ik doe. Intuïtief. Ja. We gaan bij muziek draaien. In dit geval van Florist. Het nummer Ocean Arms. Maar is het minuten lezen als het worst. Ja. Dit is voor de eerste keer dat ik voor Florist jaar. Dus wat voor artiest is dit? Zij komt uit New York. En zij maakt het muziek. Ja, wat mij heel erg aanspreekt aan haar muziek binnen de teksten. Ze kan heel mooi op een poëtische manier alledaagse dingen beschrijven, maar dan ik tussendoor weer van die filosofische vraagstukken ontsnijden. Ja, dat vind ik heel knap. En het gevoel, het is heel liedserig, die versjes. Maar ja, ik weet niet. Het is gewoon heel, het houdt mij een heel troostend gevoel. Of zo. Van, ja, dat het oké is of zo. Vertrouwd. Ja. Where did it come from? That tender soft inside of you. Did the wind bring it back from a cloud? Unbelievable, I even get to see it. Ze hebben het liedje van mijn gast verjoerd. En ja, we gaan te kijken naar een mooie liedje versjes. Dat maak ik zelf weg. Dat verbaast me net als het bij dit soort artiesten nu komt. Maar in dit geval, je rent toevallig zien horen of zo? Of op internet, Spotify, YouTube of zo? Of? Ik denk dat ik dit ontdekt heb via NPR Music Sessions. Of Tiny Desk Sessions. Dat is dan een organisatie die door dan live sessies in een soort werkkamer. Maar daar komen echt hele goede artiesten langs. En daar kan je, ja, dat is wel een leuke manier om naar je artiesten te ontdekken. Vind je dat leuk? Constant naar je ontdekken of zo nog eens? Nou ja, ik werk in een platenzaak, dus dan zit dat ik een beetje bij het werk, zeg maar. Dus daar ontdek ik online, maar het is maar één keer in de safety dat je echt aanspreekt dat ik het elke dag wel luisteren wil. Dat zijn toch wel bijzondere ontdekkingen. Dat gebeurt maar 1 of 2 keer per jaar, denk ik. Als je geluk hebt. Werk je er al lang in de platenzaak? Ja, al 6 jaar nu ongeveer. Ja, zo best lang. Ja. Natuurlijk op Jelte Vertje, maar dat vind ik echt leuk. Ja, ik vind het een leuke omjouwing en leuke collega's. Ja. En heel breed qua muziek, denk ik. Hè? Dan komt ik van alles over de vlier. En... Ja, echt van alles. De laatste jaren is hip-hop steeds groter geworden en zie je steeds meer jongeren binnenkomen voor dat soort muziek. Maar ik krijg heel soort oudere man die dan de klassiekers hebben. Ja, echt van alles komt er langs. Als het door hip-hop gaat en dat soort stromingen, gaat hij wat mij of zit het toch wel een beetje in deze hoeken van singer-songwriters, liedse veskes? Ja, singer-songwriter, liedse veskes, dat is wel een soort constante. Maar ik heb wel periodes aan dat ik postpunk of punk, en garage rock, kijk een tijdje in een garage rock bandje zitten. Ik heb al even verschillende periodes wel gaan, maar ik heb altijd houden van dit soort muziek, zeg maar. Maar garage rock is wel wat anders. Ja, dat is dan weer meer voor de fun. Ja. Maar wel lekker de beuken erin dus. Ja. Wie is dat? Een zanger of gitarist? Of? Allebei. Samen maar nog een gitarist en zanger. En dan nog een drummer en een bassist. Ja. Ja, dat weer echt gewoon voor het plezier. Dat weer gewoon heel leuk om te doen. En maar op een gegeven moment ik dat toch ik wel weer zoen.
En voornamelijk oefenhok, zeg maar, of ik moet echt mee optreden. Ja, vooral oefenen, maar ik wel op motorfeestjes van mijn ouders. En die vroeger, sinds een zoontje in de rieden die motor. En die door dan mijn vriend, hebben ze elke keer een feestje. En dan nodig je ze een band uit die covers doet. En toen heb ik een paar keer daar spelen. En ik was studentenfeesten en DB's heb ik wel spelen in Utrecht. Van die liedere podia. Ja. Covers? Nee, eigen muziek. Eigen nummers. Ja. Ja. Maar goed, lekkere vuige gitaarrock dus. Ja, ik wil wat poppierachtige versjes. Ja, een beetje daartussenin. Ja, garagepop, garagerock. En maar dat is wel uitbundig. Dat is heel extra vet natuurlijk. Ja. Ja, eigenlijk past het helemaal net zo bij mij. Maar... Nee, ik ken niet net, dus ik weet het net. Vind je het zelf bij die passen, of net? Was dat zelf een idee of zo? Of? Nou, ik ben... Ja, ik weet net. Ik vind het heel leuk, dus daar moet ik dwan. En ik vond het heel leuk om dat maar die oren te dwan. Maar... ja, ik weet net. Ik vind het van nature net heel leuk om in de spotlight te staan eigenlijk. Je bent behoorlijk beskierd, hè, wat dat allemaal is. ja, op zich wel. En dan moet je er nog een oren zitten. Ja, verschrikkelijk. Nee, dat vind ik wel leuk, ja. Nou, het meeste alles vinden, dus nee. Nee. Ja. Nee, dat vind ik hartstikke leuk. Ja, even toch, hoe is dat? Zit misschien in je eigen wereldje bij muziek. En dan was het eerst naar boetentijd. Even in breder opzicht. Hè. Wie dat heel eng of net? Optreden, mensen reageren. Ja. In nummers. Ja, dat vind ik nog steeds heel eng. Dat kan ik me voorstellen. Maar In teksten, in gevoelens misschien wel wat erin stoppen haast. ja, en gewoon dat er al je mensen naar die staan zijn. En dat je dan wordt het helemaal perfect van. En dat, ja, dan word ik zo gespannen. En dan denk ik aan 1000 dingen tegelijk. En dan gaat er in mijn holle van alles fout. Maar dan valt het uiteindelijk wel bij mij. Maar ja, ik weet het. Ik vind het een beetje dubbel of zo. Ik vind het heel leuk als ik ergens voor vregen word. En ik weet van eigen ervaringen met oren optredens van oren is maar hoe leuk het wezen kan. En dan denk ik van, ik wil dat graag zelf ik dwan. Dat je een oor zo'n gevoel kan kennen. Dus ik wil het aan de ene kant heel graag. En aan de andere kant, als ik dan het podium op moet, dan denk ik, nee, ik wil helemaal niet. Ja. Is dat heel sterk of is dat meer een moment even? Nou, dat... Ik heb ook al de beroemde verhalen van, ik bedoel, de Nina Simonis en nemen ze maar op, die haast ter plekke omvoeren, 1 uur van tevoren. Zo. Ja, ik heb dan wel een periode van tevoren dat ik me net zo lekker viel. En tijdens een optreden ik nog wel. Maar daarna is het goed. Dan ben ik weer blij. De opluchting. Ja, en dat je dan leuke reacties krijgt, dan is het helemaal goed. En dat dorst het. Ja. Wat druwt hij? Ja, ik denk dan... ja, toch wat ik al krijg een beetje saai van... Als ik dan bij een optreden steen van een artiest die ik zelf heel leuk vind... Het gevoel wat ik tijdens een optreden krijg... Dat, ik weet niet, dat vind ik zo mooi. En het is zo leuk liedje, omdat dan ik aan een oor te Jan kennen. Dus ik denk een beetje grut misschien, maar ja, ik weet niet. Het is ook heel, het heeft iets heel moois, vind ik, het optreden. Ja. Maar letterlijk een uitdaging dus voor diezelf. Ja. Want had al vaker als iemand op het podium staan, had een heel pro optreden. Ja, nou, ik ging er zelf net actief achterom. Maar ik heb dit hier, ja, ik heb 15 keer of zo optreden. Dus dat gaat wel goed eigenlijk. En wist je festivals of zalen of liedse kroegjes? Ja, liedse zaaltjes. Ja, nou, Welcome to the Village dus. En Noorderzon heb ik die in. Echo en Tivoli in Utrecht. Ja, verschilt toen nog een beetje. Ja. Ik ben wel heel apart. Zit in je eigen wereldje en dan ineens komt er een telefoontje of een mail van... kom je spelen? Ja, dat is wel heel leuk als ik dan zo'n mailtje krijg. Inderdaad, van, hey, was hier spelen? En denk ik, wow, ja. En spelen ze intussen ook die Friestalige noemers bij dat soort optreden? Of is dat nog apart van elkaar? Nee, dat speel ik gewoon terugkoor eigenlijk.
soms is ik het volgende vers in het Fries en soms zie ik dat te zitten. Ja. Ik denk, ja. Die maak ik net een onderscheid in eigenlijk. Nee. Maar een heel dubbel gevoel bij optredens. Ik kan me wel iets bij voorstellen. De stierst en eerst. Stierst altijd trouwens, of stierst? Ik steen Ja. altijd, ja. En dan alleen, als ik in een garageband op Nee. beginnen? Ja, dat weer heel oors, het optreden. Dan, ja. Nou ja, bij een Zingen. band is toch steun elkaar. Ja, precies. Ja, dus aan de ene kant is het heel makkelijk om in je eentje dat te doen, want je hoeft maar geen oren agenda's rekening te houden, je hoeft niks te regelen, je moet gewoon zelf daarheen gaan en dan komt het goed, soort van. Maar aan de andere kant is het inderdaad, ja, alles hing het van jezelf af en dan maakt het wel extra spannend. Ja. Zo. Ja, ik kan dat heel goed voorstellen. Ja. We gaan naar muziek daar. Adrianne Lenker. Ja. Waar is Adrianne? Kies mij dat uitleggen. Ja, zij komt uit Indiana, Amerika. Ja, ik vind haar heel bijzonder, omdat zij heel erg van het gevoel speelt. En kan ik heel goed gitaar spelen. En ja, ik heb wel eens mensen in de winkel aan die aan zijn van ja, zij zong net zo goed. Hè? Of dan hier zie je het van dat dat mooi weer. En dan zijn ze ja, die zong net zo goed. Maar dat is helemaal net zo. Zij zongt echt heel goed. Maar gewoon, ja, misschien krijg ik als florist net zo heel erg gepolijst. Maar gewoon vanuit het gevoel. Ja, het draait puur om het gevoel en net om iets op een perfecte manier overbrengen of zo. Ik net plot produceert, om het zo maar zo uit te Nee, zij speelde ik in een band, Big Thief. En hun laatste album hebben ze dan ik live grotendeels opgenomen. En het versje wat we zouden luisteren gaan is van een solo-album. Dat het ik tijdens de pandemie opnam. En het is eigenlijk een dubbelalbum. Dus de eerste cd is dan versjes met zang. En de andere cd is dan meer gitaarversjes en wat omjouwingsgeluiden. En dat had ze ik volgens mij gewoon live al opgenomen. Dus zang en gitaar tegelijk. Om gewoon dat moment maar te vangen. En dat vind ik wel heel... Dat spreekt me ook heel erg aan. Broeks, de kennis die is nog hard, hè? Dus hij dus had het zaalopname, dit is gebeurd, dat is gebeurd. Broeks, dat ook voor diezelf uiteindelijk? Van, hé, daar ken ik wat ik mijn eigen versjes in mijn eigen manier van opneem. Nou, ik vind het wel inspirerend. En ja, ik denk dat misschien meer onbewust is. Dat ik onbewust wel ideeën opdoog. Dus ik ben naar artiesten die wat meer met soundscapes dus, of field recordings. Dus gewoon omjouwingsgeluiden broeken. En dat lijkt me ook heel leuk om te doen. Ik kijk een veldrecorder. Dus dan, om dat er wat meer in te breien. Ja, dat lijkt me wel leuk. Dus ik denk dat ik dat onbewust wel ideetjes daarvan mooi pak. Oké, zo ja, dat is toch best wel een protte in technisch opzicht van jezelf. Nou, ja. Ja, nou ja, had u uiteindelijk hulp? Helpt hij in die te mixen? Of iedereen bij die daarin assisteert? Of doet echt letterlijk alles zelf? Nou, het opnemen doe ik zelf en dat wil ik heel graag. Zeker als vrouw. Dus, maar dat vind ik... Is dat belangrijk? Ja, ik weet net. Het is toch een beetje een mannenwereld. Of zo, dat Nog steeds wel. opnemen en alles. Dus ik vind dat juist wel leuk. Het is een soort van extra drijfveer om het dan zelf te doen. Maar ik ben sowieso ook wel een beetje van zelf doen. Ja. Maar mijn vriend die is muzikant en die had mij eerst zien computer leent, werd een opnameprogramma op stong en een keyboard. En die had me het programma Outline. En die had mij geholpen met mixen. Dus daar heb ik wel heel soort aan. Dat het leshorse is maar. Ja. En, Ja. Maar ook is dus een protte zelf doen. Ja, op zich wel. Ik ben net heel goed, ja. Maar ja, je kan al gauw zelf wat doen eigenlijk. Je moet gewoon proberen. Nou ja, en dus heel zelfstandig. Ja. Alle keuzes die smaken, kist voor diezelfde aan dus. Ja, dat vind ik wel heel leuk. Ja.
Want heeft er inmiddels heeft hem er nog steeds bij? Of een producer die dan uiteindelijk het eindproduct maar die maakt het? Of is het echt van A tot Z? Ja, het opnemen doe ik al jezelf. En mixen de basis een beetje zelf. En dan dat mijn vriend dat dan verder eigenlijk. En die 3 nummers die heb ik masteren litten terug Pieter Kloos. Die zit in Eindhoven. Daar kwam ik bij via Bo Manning. Maar hem heb ik een split-EP uitgebracht op het platenlabeltje van de platenzaak waar wij allebei de werkje. Die het zien eerdere muziek ik altijd masteren litten terug hem. Die daar heel goed in. Ja. En die had dat dan ik weer, krijg ik wat mooier maken. Een soort van polijst. En dan ben je gewoon hartstikke blij mee. Ja. Is naar die eigen wel. muziek luisteren trouwens? Nou, ik doe het eigenlijk net. Nee. Ja. Nee, ik luister even naar orenmuziek. Als je het opneemt, dan luister je er heel soort naar. Precies, En dan, nog een keer hoor. Ja, en dan het aanwerken. Dus als dat kleer is, dan ben je er ik wel kleer maar. Misschien hoor een peer hier. Ja. Nou, en ik speel je het live natuurlijk. Dus dan, ja, ik jij het al vaak nog. Ja, nee, ik kan me iets bij voorstellen. We hier alleen maar we draaien nog echt. Adriana Lenker met het nummer Anything. Ja. Staring down the barrel of the hot sun, shining with the sheen of a shotgun. Carol has a little swingy song. Joy has her eyes for one to come. Hanging in your jeans with the clothespin. Skin still wet, still on my skin. Prachtig mooi, dit versje van Adriana Lenker en Anything. Een van de favorieten, ze maakt wel zeggen van mijn gast, van Joert. Die waren ook nog een nummer van spelen. En zij zal optreden op de Frieske Nijen in Neushoorn. Dat is Moordjonne. En draaien jouw versjes, hoe vol is het waar? 3 versjes. Ja, onder de naam Immen. Hij is toch heel lang nee toch door die naam. Ik vind het een prachtige naam. Ja, dat heb ik best wel lang nooit dacht eigenlijk. Ik heb eigenlijk heel lang onder mijn eigen naam. Dus gewoon als klassine optreden. En toen ik die nummer... Ik zie het al heel lang te denken om een keer wat oors. Een orennaam is maar. En het leek me mooi om dan een Fries wit daarvoor te hebben. Maar dat heb ik gewoon best wel lang nooit dacht. En op een gegeven moment dacht ik... Immen. Dat is gewoon iemand. En in het Oud-Hollands is het bijen. Dus dat vind ik dan een dubbele betekenis. Maar ik vond, Immen vind ik op zich gewoon een mooi woord. En de Friese betekenis van iemand. Lekker... Ik ben hier. Ik ben hier. Ja, iedereen is hier. Beetje anoniem. Dat vind ik wel wat, hè? Ja. Even een zwiere vraag. Ik bedoel, net zwier, maar hoe zoals die toekomst? Ben je dwanen met de muziek? Want je hebt gestudeerd in Utrecht, zei ze hier lang, net volgens mij. Ja. Humanistiek, zeg ik het dan goed? Ja, humanistiek. Kwart uitleggen wat voor studie dat precies is. Het is een hele brede, multidisciplinaire studie. Dus je krijgt het gaat door zingeving en hoe de samenleving humaner kent. Je krijgt van alleer velden wat meer, dus van antropologie, filosofie, psychologie, van alles is maar, hoe de mens. En je kent er verschillende kanten mee op. Je kent het onderwijs, ingaan, onderzoek. Maar het traditionele vak is geestelijke verzorging. En die kant ben ik een beetje opgegaan. Dus het is een 6-jarige studie en in de master dan ga je wat meer specialiseren. En toen heb ik stage gedaan bij de GGZ. We zien de psychologie, dus individuele gesprekken en groepsgesprekken met mensen. Interessant en maar ook pittig, lijkt het mij dat. Ja, was zware materie soms en zware gesprekken. Ja. Maar dat spreekt me ook wel weer aan. Of zo. Ik vind dat ook wel heel mooi en waardevol. Ja, dus dat vind ik een hele mooie studie. Maar tegelijkertijd toen ik klaar was, dacht ik wil wat meer rond aan om mijn creatieve kant. Dus toen ben ik
3 vestjes gaan opnemen en ik ben een keramiekcursus gaan volgen. En dat vond ik superleuk. En nu heb ik een oven en een draaischijf bij mijn ouders staan, dus daar ging nog ik dan zo nou en dan heen. Dus ik had eigenlijk te druk om te solliciteren voor een grote mensenbaan. Ja. Eerst tip maar even dus. Ja. En dat is gewoon noffelijk. Platenzaak, Ja, dat is van muziek, vestig. keramiek, Ja, Friesland, Utrecht ja. en een vriend. Dus dat is het leven is wel even goed zo, mag ik het zo zeggen? Ja, dat klinkt eigenlijk heel goed, ja, Ja, als het ja. zo is. Ja. Ja. Toch? Ja, eigenlijk wel. Ik zie het wel best. Ja. Ik ben benieuwd wat er verder nog komt. Ik ben nog jong, toch? Ja, ja. Nou, dan kunnen we het mooi afsluiten. Want de oor zet er haast op. Even naar het nummer wat we nog draaien van die. Fuel, Ja. brandstof. Ja. Verhaal achter of maar wat gewoon draaien? Nou, dat wie toen ging een orenrelatie die ging toen uit. Of daar wie ik een beetje kleer mee. En toen kwam er al je vestjes uit. Ja, heel cliché, maar dat werkte toch wel goed. Ja, leersverdriet is een hele goede inspirator. Ben ik een tussenblachter. Ja. Ja, en dit wie fuel wie dan meer van het veelde voor mij een beetje alsof ik zien brandstof wie en dat ik een beetje aan het opbranden wie is maar daarvan. Dat het uitgaanproces duurde heel lang en het weer nogal zwier. Ja, en dat is dit vestje eigenlijk weer. Dank u wel. Graag gedaan. Dripping nose on my skin, waiting for me to let him in. Burning paper for two.